Als we een beetje de vertaalslag maken naar Hollands Got Talent
Dan denk ik dat de jury zich daar mogelijk wel een beetje door laat leiden. Hé, hey, maar die jury die geeft voor elke demonstratie tweemaal een punt. Dus nogmaals, een punt voor de amusementswaarde en een punt voor de vechtkundige waarde. En die punten die kunnen variëren van 1 tot en met 10. En ook in tienden, dus ook een 5,6 of een 1,3 of een 9,7. Nou, die punten worden bij elkaar opgeteld door Marijke Brandsma. Onze liefdallige Marijke, die gaat de punten ophalen. Die gaat ze bij elkaar optellen. Dan wordt het laagste punt en het hoogste punt wordt weggestreefd. En uiteindelijk houden we dan 4 punten over van 4 verschillende juryleden. Worden bij elkaar opgeteld en dan hebben we een eindcijfer. Nou, aan het eind, na die 11 demonstraties, dames en heren, ja goed, dan houden we dus uiteindelijk 1 winnaar over met het hoogste aantal punten. Die mag zich naast het feit dat we natuurlijk de eeuwige roem hebben van het allereerste evenement hier, die mag zichzelf ook een check van 1000 euro in ontvangst nemen. Nou, zover is het nog lang niet, dames en heren. Ik sta eigenlijk te popelen en vol trots ga ik heel snel de juryleden aan u voorstellen. En ik verwacht van u zo meteen een gigantisch applaus, want hier zitten alleen maar grote. En ik begin met, we gaan vaak van links naar rechts, ik ga eens een keer van rechts naar links. Ik begin met aan u voor te stellen, dames en heren, de man voor mij op rechts, dat is Wout Kist. Wout Kist, ja, een applaus hoor, jawel. Dat is de grondlegger van de Free Fight Federatie en prominent lid van RIX. Wout is vanavond de voorzitter van de jury. Naast Wout zit Kenneth Leeuwin, dames en heren. Dat is de bekendste karateka van Nederland. Nederlands Europees wereldkampioen karate geweest. Kortom, is Nederlands meest populaire karateka. Ja, en dan, dames en heren, daarnaast zit de heer Tom Harik. Dat is Nederlands meest succesvolle kickboxtrainer, dames en heren, aller tijden. De man die vele K1 kampioenen, waaronder ook Peter Aas, naar de K1 heeft gebracht. En wat die top heeft gehouden en ook andere kampioenen heeft gemaakt. En daar kan ik ook een uur over praten, maar dat is eigenlijk in deze niet de bedoeling. Daarnaast, die kennen hem niet, dames en heren, de Flying Gentleman, ambassadeur van de K1 Sport, Remy Bonjanski, dames en heren. Dan gaan wij door naar Karel Giedelink, een fenomeen in de judo en de jiu-jitsu. Ruim 20 jaar bondscoach van de judo in Nederland, dames en heren. En heeft eigenlijk gezorgd dat de dames judo weer heel populair is geworden. En last but not least praat ik over Martin Smit, karateka, de grondlegger van de wedstrijd en fitnesssport OKP. Dames en heren, dat is de jury tot zover. En het hangt nogmaals. Dit zijn natuurlijk de mensen die bepalen, maar ik weet gewoon hoe het werkt. Als wij zo meteen fanatiek meedoen hier zo en laten horen dat we heel enthousiast zijn, denk ik dat ze lichtelijk te beïnvloeden zijn. Hey, zoals ik al zei, de Budo-sport hier op deze mat is niet het enige wat we vanavond te zien krijgen. U ziet hier achter ook de ringen die is opgesteld voor een viermanstoernooi in het K1. Nou, daar heb ik ook super veel zin in. En natuurlijk gaan we ook het semi-contact kickboksen hier meemaken op de mat, dames en heren. Maar zover is het nog lang niet. Mijn vraag hier, jongens, want ik vind het zelf ook een beetje spannend. Ik heb het ook nog nooit gedaan. Maar hebben jullie een beetje zin in vandaag of niet, jongens? Deze kant wel, jongens. Deze kant heeft er veel zin in. En die kant wel. Hebben we er zin in, jongens, of niet? Oké, nou, dan denk ik dat we gewoon moeten gaan beginnen aan degene waar u alle voor gekomen bent. Maar hier is nog één ding en ik ga het zeker niet vergeten, jongens. Want zoals we hier met z'n allen bij elkaar zitten, zoals we hier met z'n allen bij elkaar kunnen zitten, ja, dat wordt eigenlijk ook mede mogelijk gemaakt en voor een heel groot deel door sponsors die de vechtsport in zijn algemeenheid altijd een warm hart toedraagt. Nou, ik ga toch heel snel even de sponsors met u doornemen en die laat ik uiteraard in de loop van de avond meerdere malen aan u horen. Die sponsoren voor het gala hier vandaag zijn IK Budosport, de vechtsport speciaalzaak van Amsterdam, Federatie Oosterse Vechtkunsten, Drukkerij Muller Visual, de drukwerkstunter.nl, Vermeulen Sportprijzen en de informatie daarover kunt u vinden op www.sportprijzenshop.nl, Atomic Energiedrank, www.ringverhuur.nl, Fightalk.nl die vandaag ook weer een exclusief fotoverslag maakt en natuurlijk de Telegraaf van de wereldvechtsport, mag ik al zo zeggen, www.round1network.com. Oké, jongens, dan gaan we gewoon beginnen.
dat een beetje in het oosten van het land zeggen. En we gaan eens kijken of dat lukt. Want we gaan met die eerste demonstratiesport beginnen, dames en heren. En we maken in die sport een onderscheid. Een onderscheid tussen het Shaolin Kempo en het American Kempo. Alle deelnemers die u zo meteen gaat zien. Die hebben meerdere titels in verschillende disciplines. Dus dames en heren, ik hoop zeer zeker van u een heel enthousiast, sportief en fijn applaus voor de eerste deelnemers. Dat is namelijk de demonstratie van het Kempo.